Mijn naam is Frank Vermegen, 22 jaar jong. Ik presenteer momenteel iedere donderdagmiddag tussen 4 en 6 het programma Most Wanted. Ik ben Robin Koenen, ik ben 15, ik kom uit Baarlo en je zou me misschien kunnen kennen van de Rob en Robin Show. Ja, ik ben Mathieu van der Ven, ik woon in Kessel. Ik ben 18 jaar en je zou mij kunnen kennen van Mathieu FM op maandagavond tussen 9 en 10 uur. Ik ben Rob van Soest, ben 32. Ik zit in de redactie van Omroep BNM en ik presenteer het programma de Rob en Robin Show op de zaterdagavond. Ik denk sowieso, ik vind het zelf persoonlijk een mooi initiatief en ik hoor er ook veel positieve reacties op. En ik verwacht gewoon op ik hoop gewoon op een leuke, spannende uitzending met veel verrassingen voor de DJ's onder andere ook. Ja, en leuke artiesten die komen, dus dat zal geen punt zijn. Wat kun je al verklappen? De Toddezak, Cartouche, Undercover en dat misschien wel samen met Ben Verdelle samen. Spannend. Ik kijk ontzettend uit naar Dwayne en de Tex-Mex Explosion, The Dark, waanzinnig leuk, maar ook Undercover samen met Ben Verdelle misschien. Ja, en dan Toddezak, Cartouche, de finale, het zijn er echt te veel om op te noemen eigenlijk. Ik heb wat kwesties en die ga ik nu aan jou voorleggen. Speel of goed? Goed. Goed. Speel. Koen of Sander? Koen. Koen. Sander. Sander. Peel of Maas? Maas. Peel. Peel. Rob of Robin? Robin. Robin. Er is mij net verteld dat ik geen Robin mocht zeggen, dus bij deze Rob. Robin of Zangerines? Zangerines. Cartouche of de Toddezak? De Toddezak. Ik rammel van de dorst de Toddezak. Allebei heel erg leuk, maar als ik dan moet gaan kiezen ga ik toch voor de Toddezak. Ja. Kerstman of Sinterklaas? Sinterklaas. Dat is jouw feest, hè? Ja, dat is mijn feest, ja. Wat heeft dit feest, Sinterklaas, speelgoed en ook kerst is een beetje speelgoed, te maken met het doel? Ja, het doel is natuurlijk de speelgoedbank. Dat is voor kinderen waarvan de ouders niet zoveel geld hebben. Om die toch tijdens de feestdagen, waaronder Sinterklaas, dan een speelgoed te gunnen. Zeg maar. Dat die ook gewoon met de vriendjes op school mee kunnen qua speelgoed, zeg maar. Radio of tv? Goed, moeilijke vraag. Radio of Zangerines zeg je? TV. Radio. Serieus of uitgelaten? Uitgelaten. Uitgelaten. Doe er maar tussenin. Rustig of ongeduldig? Ongeduldig. Ongeduldig. Fly of taart? Fly. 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 Taart. Mariah Carey of Metallica? Mariah Carey. Metallica. Absoluut Metallica. Koek of sopie? Koek. Koek. What the fuck is dat? Ja, ik ben nogal van de rockmuziek. Maar ik flap er ook net zo leuk een danceplaat of een carnavalsnummer tussendoor. Maakt me echt niks uit. Sommige mensen zeggen van waarom kies je een doel binnen de regio? Omdat de mensen die het slecht hebben in Nederland tegenover een land als Afrika nog goed hebben. Maar toch zijn er mensen die tijdens de feestmaanden december geen geld hebben om voor hun kinderen een cadeau te kopen. Dus oftewel er zijn kinderen in de gemeente Pelamaas die niet kunnen genieten tijdens een feestmaand. En ja, dat heb ik zelf wel altijd gekund. Dus ik vind ook dat we dat andere mensen moeten gunnen. Nou, iedereen heeft recht op speelgoed. Je hebt zelf ook speelgoed gehad, dus gun het anderen ook. Alles voor het geld. Zo is het maar net.